Goeiedag, beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van vandaag. Datum van vandaag is donderdag 28 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Simmons ontkent extra betaling van US 400 miljoen door staatsolie. President Jennifer Simmons heeft gereageerd op berichten en discussies over een vermeende extra betaling van US 400 miljoen door staatsolie aan de overheid. Volgens het staatshoofd is sprake van een hardnekkig misverstand dat moet worden rechtgezet. Volgens Simons heeft bij een deel van de bevolking het idee dat de overheid onlangs onverwacht honderden miljoenen extra heeft ontvangen en daardoor direct meer financiële ruimte heeft gekregen voor nieuwe projecten of uitgaven. Dat beeld klopt volgens haar niet. Er zijn mensen die denken dat staatsolie ons de afgelopen week US 400 miljoen heeft gegeven. Dat is niet waar, aldus de president. Simons legt uit dat het gaat om een dividenduitkering die al langer onderdeel is van de staatsbegroting en niet om nieuwe of onverwachte inkomsten. President Simons kondigt strengere controles op pesticiden aan. De regering wil landbouwproducten met hoge concentraties pesticiden in de toekomst uit de handel halen en vernietigen. President Jennifer Simons kondigde maandag aan dat strengere maatregelen in voorbereiding zijn om de voedselveiligheid te verbeteren en de volksgezondheid beter te beschermen. Volgens Simon draait de kwestie niet alleen om exportbelangen, maar vooral om de gezondheid van consumenten in Suriname. De discussie over het gebruik van pesticiden in de landbouwsector speelt al langer, maar volgens de president is het moment gekomen om harder op te treden tegen onjuist gebruik van bestrijdingsmiddelen. 8.000 medicamenten en 150 drugspakketten in beslag genomen. Bij een gerichte politieactie in Nigeria is woensdagavond een grote partij medicamenten en vermoedelijk drugs onderschept. Daarbij zijn een man en een vrouw aangehouden. De politie van regio West kwam in actie nadat informatie was binnengekomen over een voertuig waarin medicamenten zouden worden vervoerd. In samenwerking met het regio-bijstandteam werd vervolgens een onderzoek gestart. Tijdens een controle ontdekten agenten 8 dozen met medicamenten. Volgens de politie waren deze vermoedelijk vanuit Guyana naar Suriname gebracht. Na de fonds werd direct een huiszoeking uitgevoerd. In de woning troffen de wetsdienaren opnieuw 8 dozen aan, verpakt in een koffer. De inhoud daarvan zou vermoedelijk uit drugs bestaan. Bij verder onderzoek werden daarnaast nog eens 150 pakketten met vermoedelijk verdovende middelen in beslag genomen. President Simons op werkbezoek naar Brazilië en Dominicaanse Republiek. President Jennifer Simons vertrekt van 27 mei tot en met 2 juni met een officiële delegatie naar Brazilië en de Dominicaanse Republiek. Het bezoek waaraan 5 ministers en een kleine technische staf deelnemen, richt zich op het verdiepen van samenwerking op het gebied van economie, landbouw, veiligheid, sociale ontwikkeling en investeringen. In Brazilië staat een ontmoeting gepland met president Luiz Inácio Lula da Silva. Beide landen willen tijdens het overleg werken aan de uitbouw van een strategisch partnerschap. Het bezoek bouwt voort op een eerdere voorbereidingsfase waarin Surinaamse en Braziliaanse bewindslieden al hebben gewerkt aan mogelijke samenwerkingsprojecten. Directeur ondernemerschap EZOTI, Carlos Matura, ontheven uit functie. Minister Andrew Bassaron van het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie heeft directeur ondernemerschap Carlos Matura uit haar functie ontheven. Mathura was onder het vorige kabinet aangesteld als directeur ondernemerschap binnen het ministerie van Economische Zaken en vervulde die rol onder toenmalig minister Reshma Gulab Singh. Tijdens de overdracht van het ministerie aan Bassaron in juli 2025 trad zij namens de directie nog op als woordvoerder, waarbij zij zowel als vertrekkende minister bedankte als de nieuwe bewindsman verwelkomde. De reden voor haar ontheffing is tot nu niet bekendgemaakt. Ook is nog niet gecommuniceerd wie haar mogelijke opvolger zal worden.
Opvallend is dat de beslissing plaatsvindt in een periode waar minister Bassaron zich aanvankelijk ter houding opstelde ten aanzien van personele wijzigingen binnen het ministerie.